Preferentie en Ekuleni. De uitgaan alsjeblieft. Standbesteden van wezenlijke preferentie en Ekuleni. Challenge op mat 2. Challenge 3-2. Voor actie 4 punten voor de 8-2. Daarna rood gedraaid gevaar. 10-2. En weer open de actie weer blauw. Open de blauw. 10. Is de laatste punten. Challenge 1. Voor parkeer, Wesley van Martinston, Landman, Lepauta. Sean Landman, Lepauta. Iets op met 10. Geen enkel op de Afghanistan en niks op verder. Ruim in de geval challenge lossen.
Wrestlers on mat 2. A. Snyman, Gauteng North. H. Jansen van Rensburg, Gauteng North. Wrestlers on mat 2. A. Snyman, Gauteng North. H. Jansen van Rensburg, Gauteng North. Match 739. Eden Wilcox, kan jy asseblief na die bakkie toe gaan? Eden Wilcox. Leslie Burdett, ons benodig jullie uit van asseblief de medailles. Leslie Burdett.
Kevin van der Merwe. Paul Breitenbach en Shino Toboka. Henry Dansen van Rensburg. Devin Malan en Devin van Tonder. Substitution Rod Devin. Luke Moore, Malan Smith, Colin Lloyd. Messias Saki Dosa dengan editorial untuk masuk. Paul Breitenbach, Benchino Toboko, en Riku Jansen van Rensburg.
Boko, Conrad Smith, Ruben Sani. Tina Jansen van Rensburg, Martin Erlang, Kenneth van der Walt, Bernard Putter. Arif de Bort, Matthew Boko, Conrad Smith, Ruben Sani. Ek wil met hierdie ouens te veel flippe TV's kyk en daai goed en julle laat dit toe. Maar dit 5 wedstrye. Net 5. Almal is in die pottie. So as jy 4 opvat. Ja, 5 dae hier is hier is amper klaar. Kom ons af, ek sien nie hoe kom gebeur dit. Nooit, is hier my head. Dis my head. Sal ek nooit doen.
beter as dit. Die nooit al druk vir die naam te doen. Die nooit al druk vir die naam te doen. Jesus. Zet! Hoeveel heb je geblazen? Ik blaas hem met mijn knie. Maar ik was maatvoorzitter bij 60 wedstrijden. Dat is de 5 van geblazen. Waar? Je op die toilet zit. Want daar had je een groter koppel. Weet wel, het is een challenge voor me. Dat moet je blazen, toch wel challenge. Je moet goed te weten, net antwoorden. Dat was niet sterk voor mij. Hier als een paar snaakse goed gebeur, wat bestouwbaar is. Challenge wat weer, risicodering, luisteren, geen pakken, challenge. Challenge is nou nodig. Challenge op. Maak 1. Actie was wittig. De lopen vloog, ik ga nu ruisten. 2 aan de kop, onwittig. Staan stoel. Challenge 4 gaat. Challenge 1.
Perikuri Perikoko, Marcelo Flores, Dennis Jonker, Jordi Hans. TJ Canada, Ruben van Joosta, Logan Barney. Stian Leroux, Gerard Oosthuizen, Ruben Klaassen. Jaden Dijksel, Marco Oosthuizen, Stian Leroux. Luke Noord, Malan Smit, Cornel Lau. Ruben van Inter, Sibusiso Jere, Tuli Sebisi. Joshua Jackson, Peter van Inter, Adrian Fritz, Rian Harts. Cyril Ambrosi. Leonard van Stolpark, Willy Trouwkamp, Johan Landman. Willem Ludwig, Jan van Herden, Marcus Otteborg.
Kan ons asseblief die ouers vra dat die die podium staan net 'n bietjie terug dat ons die tweeërs op die podium kan kry asseblief. Dankie. Sakkie Bosse, kan jy asseblief die podium toe kom? Stian Leroux, Gerard Oosthuizen, Ruben Clausen.
dat 'n kamera gewees. Hè? Hierdie kamera. Maar dit op 'n tafel sit, dan is die tafel. Six kilos, komt erbij.